tamelijk rustig hier. En dat past eigenlijk wel heel goed bij een landgoed, hè? Landgoed Heerlerbaan. Nooit geweten dat dat bestond. Maar kijk, de kindjes hebben ons in de gaten. Maar geen deurbel. Zo eens voorzichtig. Een peert. Hallo? Goedemiddag. Volk. Hallo? Hallo? Ja. Is dit het landgoed? Bent u van het landgoed Heerlerheide? Volgens mij een buurman. Mysterieus. Oh, wacht. Goeiedag. Ah! Dag meneer! Ziet geen van het landgoed? Ja, we zijn een beginnetje aan het maken, ja. Een beginnetje. Ja, we zijn een beetje aan het verbouwen. Sorry dat wij, want er was namelijk geen deurbel. Nee, we zijn nog helemaal in aanbouw. We proberen er wat moois van te maken. Nou ja, wij zeiden tegen elkaar van nog nooit gehoord van landgoed Heerlerheide. Heerlerbaan. Of Heerlerbaan, Ja. sorry. Ja. Landgoed Heerlerbaan. Ja. En dat is dit. Ja. Dat proberen we er een beetje van te maken. En wat is de bedoeling dat het landgoed straks wordt? Ja, Als het klaar is? Een beetje bed and breakfast-achtig. Dat willen we er wel van realiseren. Maar jullie zijn van? Wij zijn van L1, van de Limburgse Omroep. Oké. En wij maken een programma dat heet Onderweg. Ja. En dan rijden we eigenlijk kriskras door Limburg. En als we ergens iets zien waarvan wij denken van daar moet een verhaal aan vastzitten. Ja. Ja. Dan gaan we op onderzoek uit, proberen met mensen in gesprek te komen. Die paardjes zijn wel heel erg leuk. Hè? Ja, we proberen er wel voor de mensen ook in de buurt en de omgeving wat leuks van te maken, ja. Want hoe moet ik me dat voorstellen? Paardjes midden hier in de woonwijk. Ga je met de paardjes door de wijk dadelijk? Ook wel eens, ja. Ja? Ja, zeker. En we hebben ze een mooie plek gemaakt daar. Mooie stal. Dus, en een beetje natuur gemaakt. We hebben die woning vorig jaar gekocht. En ik zag er wel ambitie in. Ja. Maar ik zie ook dat je hebt een... We hebben hier een bar gemaakt, ja. Ja, dat kan ik jullie wel laten zien. Maar heeft het ook een horecabestemming of iets dergelijks? Nee. Dat is puur voor eigen gebruik? Voor bed and breakfast en zoiets, ja. Ja. En je zegt 1,5 jaar geleden dit gekocht. Ja. Doe je alles zelf? Ja. Ik heb een koeltechnisch bedrijf en we doen ook verbouwingen en zo. Ja. Dus, maar hier zijn we een beetje begonnen. Dit is het begin eigenlijk. Maar woon je hier zelf ook? Nee. Nee, ik woon daar, in die woning. Eigenlijk de woning hiernaast? Ja, daar woon ik zelf. Ja. Met je gezin of? Ja, compleet gezin. Bedrijfje aan huis. Mijn vrouw heeft een logopediepraktijk. Dus ja, we maken er een beetje een werkhobby van. En jij zit in de koeltechniek? Ja. En dit huis stond te koop? Ja.
En jij Nee, dit stond niet te koop. Het stond niet te koop. Nee, dat was nog van een mevrouw. En die, ja, daar heb ik eigenlijk voor gezeurd om het te kunnen kopen, want het was dichtgespijkerd helemaal. Hier was niks, hoog onkruid en alles. En ja, we wilden hier wel een mooie start maken, zeg maar. Dus en daar zijn we eigenlijk mee begonnen. En dan heb je een kleine oase, Ja, een parkje. Ja. een parkje, Ja. met een paar ponies. Dat is de intentie. Ja. Geweldig. Ja. Ja. Maar als er nou kinderen in de buurt zijn die iets met paardjes hebben, mogen ze dan Is geen probleem. paardjes komen verzorgen? En, Ja, is geen probleem. Ja. Dat is allemaal de bedoeling in de toekomst ook. Ja. Maar we hebben nog heel wat te doen hoor. ja, en dan krijg je ook nog eens een corona-epidemie ertussendoor. Ja. Ja. Maar daar hebben we wel de tijd om veel klaar te maken. Hè? Precies. Ja. Want iedereen heeft nu tijd om te klussen. Ja. Wat merk jij daarvan met je bedrijf? Ja, wij merken wel dat minder in de particuliere sector te doen is. We hebben ook een aantal grote klanten met hotels. Daar worden verschillende hotels ook tijdelijk van gesloten. Dus ja, dat is jammer. Daar is minder omzet door. En ook voor de eigenaren van het hotel is het zwaar natuurlijk. Maar ja, we kunnen ons er wel doorheen slepen. Ja. We houden ons wel aan de gang. En jouw vrouw is logopediste? Ja. Heeft een eigen praktijk? Ja. Ja. Had ik dat goed gehoord? Maar hoe doe je logopedie op 1,5 meter afstand? Kan dat? Dat kan. Ja. Maar met een Dat mondkapje voor niet, hè? Nee, maar wel met schermen en ja, zoveel mogelijk ook telelogopedie nu op dit moment. Dat is... Online? Ja, ook. Echt waar? Wordt ook al gedaan, ja. Ja. Oké. Maar tot op heden, ja, we volgen goed de richtlijnen en het is goed te doen. Ja. Ja. Dus, Ik vind dat zo leuk. Dit is echt een beetje een Mexicaans-achtig... Zo hebben we het eigenlijk een beetje willen maken, maar het is ook, Hacienda-achtig. ja, we proberen ook gewoon stap voor stap ook op een marktplaats en dat soort zaken, tweedehandswinkels, antiekwinkels, proberen we een heleboel uit te halen. Dus ja, en dat is eigenlijk wat we een beetje doen. En voor de rest, ja, zoveel mogelijk ook op montage natuurlijk. Ja, en met de tijd knappen we de woningen op. Ja. Ja, En onze ambitie is wel ook voor de oudere mensen om hier iets moois van te maken. Een kopje koffie en een stukje gebak. oh, dus je krijgt ook nog een beetje een... Als het Je mag. bedoelt voor, als het mag, als het voor de mag. mensen uit de buurt? Ja. Ja. Oh, wat leuk. Kijk, de bed and breakfast wordt het sowieso. Maar stel ik ook de oudere mensen gezamenlijk ja, wat willen vertellen nog. Of mensen die moeilijk al buiten komen en zo. Daar willen we ook een hoop aan doen. Dus, maar dat is de vraag of we dat allemaal erdoor krijgen. Dus die lijntjes hebben jullie uitleggen richting de gemeente of zo? Ja, we hebben al een balletje opgegooid. Maar we willen ook eerst hier een sprong maken om ook in de woning goed op te knappen. Kijk, bed and breakfast mag sowieso. Ja. En hoe ver we dat kunnen en mogen gaan uitbreiden, ja, dat zien we dadelijk vanzelf. Wat Ja. een mooie gedachte. Ja. Ja. Hebben jullie ook kinderen? Ja, we zijn een samengesteld gezin. We hebben 6 kinderen totaal. En ja, voor hen is het hier een paradijs. Hè? Ja, dus, Midden in deze wijk? ja, we maken er wat moois van. Hoe oud zijn de kids? Mijn vrouw heeft een zoontje van 11, een dochtertje van 8. Ik heb een dochter van 13 en van 7. En we hebben samen een tweeling van 2. Ja, dus we zijn helemaal compleet, zal ik zeggen. En hoe doen jullie dat dan? Met de samengesteld gezin, 6 kinderen. Maar dan zijn er ook nog 2 andere papa's en mama's in beeld. Ja. Hoe gaat dat dan met de kinderen? Kunnen jullie ze allemaal onder één dak hebben? Ja, we hebben ze eigenlijk allemaal ook tegelijkertijd. Dus ja, de tweeling die is van ons 2, dus die is altijd bij ons. Ja. En de rest die switchen op en neer. Maar we hebben ja, dat goed kunnen regelen met de ex-partners. En ja, die zijn dan de helft van de tijd bij ons en de helft van de tijd. En dan gewoon een beetje verdeeld door de week. Ja. Dus we zien ze ja, echt met regelmaat. En
Ja, dat pakt zich ook goed. Dus, En de paardjes zijn vast en zeker populair bij de kinderen. zijn heel populair. Ja, ja. Ja, de dochter van mijn vrouw die is helemaal gek van paarden. Dus dat was ook voor mij wel de zet om het ook te doen. Maar die is er ook altijd mee bezig. Dus, ja. Hoe zijn de reacties in de buurt? Ja, goed. Je ziet veel mensen aan de overkant. Maar ik heb nog niet echt mensen hier over de vloer gehad. Omdat je toch eerst even een plannetje wil maken. Dat alles... Precies, want het is vanaf, ja, je ziet alleen het uithangbord landgoed. Klopt. Hele baan. Ja, dat kwam ik laatst tegen. En toen, toen besloot ik om dat bordje al op te hangen. Dat bordje kwam. Dus vond het wel leuk. Er is dus een Nee, landgoed helemaal. Nee, dat heb ik zelf gemaakt. Okay. Maar ik kwam het bord tegen. Het bord. Dat hebben we een beetje gerenoveerd. En ja, heel leuk. Dus, en hoe hebben jullie, je vrouw en jij, de taken verdeeld? Jij bent de uitvoerder en jouw vrouw is ook een beetje een creatief... ja, helemaal. Ja, zeker. Ja, zij heeft altijd hele mooie ideeën over wat ze ziet en wat ze graag wil. En ik ook. En samen hebben we wel een beetje dezelfde smaak met dingen aanleggen en kijken hoe we alles verbouwen. Dus als je dan ergens naartoe gaat waar je iets moois tweedehands kan kopen, dan zijn we het daar 99 van de 100 keer over eens. En ik moet zeggen, als je aan de kant van de weg staat en je kijkt hier dat gangetje in, met die lantaarntjes en zo, ja, dan ben je al voor de helft verkocht natuurlijk. Ja, hè? Het wordt goed, hopen we, ja. En dan zit je dus hier 's avonds midden in de wijk, als het ook een beetje leuk zo die gevel verlicht is. En dan denk je bij jezelf, ik ben op vakantie ergens in een Zuid-Amerikaans land. Ja, dat gevoel heb je zelf ook wel eens als je even op adem wil komen, dat je even naar hiernaast loopt en een rondje maakt. Ja. Oh, dus het ziet aan die kant waar jullie zelf wonen, ziet het er een stuk minder romantisch uit? Nee, helemaal niet. Nee, helemaal niet. Nee, dat hebben we ook wel leuk gemaakt.